Vissen hebben het bepaald niet naar hun zin in de Oosterschelde. Hoe komt dat? En hoe zit het met het verhaal dat haaien en roggen juist wel steeds vaker in de Oosterschelde te zien zijn? Je hoort het zometeen en verder in deze uitzending. Twijfelaars zijn te laat. En de gruwelijke moord op 2 Zeeuwen. Goedenavond. Het gaat slecht met verschillende vissoorten in de Oosterschelde. Dat er amper nog ansjovis zwemt, wisten we al. Maar uit onderzoek blijkt dat die lijst nog veel langer is. En het gaat heel hard achteruit. Wat wel opvalt is dat andere vissen hun plek in lijken te nemen. Al decennia gaat de vis in de Oosterschelde achteruit. Maar de afgelopen 10 jaar gaat het extra snel. Naast ansjovis zie je vooral een afname in tong, kabeljauw, schar, school en sprot. We zien ook de totale hoeveelheid biomassa en vis loopt heel sterk terug. En dat is iets wat al langer aan de gang is, maar het lijkt toch ook wel, het is ook wel een trend die zich recentelijk, de laatste 10 jaar, zeg maar, nog verder doorzet. Dus ja, grote achteruitgang eigenlijk. Nou, we maken ons zorgen aan de ene kant om de vis, maar ook om het systeem zelf, hè, de Oosterschelde. Wat een belangrijk zeg maar, natuurgebied is, maar ook een gebied wat door mensen wordt gebruikt. Dus ja, ontwikkelingen die zijn niet altijd prettig, zeg maar. Het is al langer bekend dat de deltawerken niet bevorderlijk zijn voor de visstand hier in de Oosterschelde. Maar de laatste 10 jaar is er meer aan de hand. Er is weinig interactie meer met het zoute water door de Oosterscheldekering. En we zien eigenlijk, we denken eigenlijk dat dat de belangrijkste reden is, in combinatie met de klimaatverandering. Die komt er natuurlijk nog een keer bovenop. En we hebben te maken met soorten die, met een diergroep die koudbloedig is. Die reageren heel direct op temperatuur. En we denken dat dat wel, die combinatie van dingen eigenlijk achter deze grote veranderingen zit. U was niet verrast? Nee, niet helemaal, want ja, ik bedoel, er zijn ontwikkelingen over de tijd. In de Oosterschelde liggen ook staalslakken. Of dat ook invloed heeft op de afname van de vissoorten, durven de onderzoekers niet te zeggen, want daar hebben ze niet uitvoerig naar gekeken. Het is niet alleen maar kommer en kwel. Uit onderzoek blijkt dat bepaalde soorten het juist wel lekker vinden in de Oosterschelde. Bijvoorbeeld de zeebaars, die zien wij meer, maar ook grote soorten zoals pijlstaartrog, gladde haai. Dat zijn soorten die, met name ook voor sportvissers natuurlijk heel interessant zijn, heel aansprekende soorten. En gek genoeg zien we die juist opkomen. En dat zijn, we weten eigenlijk niet heel goed waar dat nou precies mee te maken heeft. Een oplossing voor de afname van de vissoorten is er nog niet zo snel. De doorstroom in de Oosterschelde moet beter worden en er moet meer zoet water bij komen. Het is dus maar de vraag wanneer en of de school, de schar en de andere vissen kunnen terugkeren naar de Oosterschelde. De kustmarathon zit vol, de hardloopwedstrijd van de zaterdag. En dat is nooit eerder gebeurd. In totaal kunnen 2000 deelnemers meedoen en er waren altijd nog wel plekken vrij. De organisatie meldt verheugd dat hij nu voor het eerst volgeboekt zit en dat al in april. De marathon is in het eerste weekend van oktober. De wandelmarathon zit altijd snel vol, dat was ook dit jaar zo. Bij de andere onderdelen zijn nog wel plekken vrij. Woningruil in de vakantie wordt steeds populairder in Zeeland. Iemand komt in jouw huis en jij zit in hun huis. Websites die dat regelen zien fors meer overnachtingen in Zeeland. Sophie Saman uit Middelburg doet het al veel langer en niet alleen om geld te besparen. Ja, we besparen zeker heel veel geld, maar ik ben ook heel erg voor een ruileconomie. Dat mensen gewoon veel meer samen moeten doen met spullen of dingen. En ik vind het gewoon heel erg zonde als een huis in Middelburg een paar weken leeg staat in de zomer. Terwijl anderen een vakantiehuis zoeken. Populaire plaatsen voor huizenruil zijn Middelburg, Terneuzen, Nieuw- en Sint-Joosland, Scharendijken en Zierikzee. De laatste maanden is een recordaantal zeehonden opgevangen. Het gaat vooral om jonge dieren die verstrikt raken in netten en zwerfafval. Ook in onze provincie worden er meer gevonden, dit weekend nog bij Westkapelle. Jonge dieren zijn nieuwsgierig en steken daardoor snel hun snuit ergens in. En dat loopt niet altijd goed af. Als die dus verstrikt raakt in zo'n stuk net, dan gaat dat steeds verder insnoeren. En daar kunnen ze gewoon heel ziek en zwak van worden. En het kan zelfs zo zijn dat ze er niet meer goed door kunnen ademen. En op een gegeven moment kunnen ze er ook dood aan gaan.
Kwadendamme heet de komende weken Blues Town. Het dorpje met nog geen 1000 inwoners is internationaal bekend vanwege het jaarlijkse Bluesfestival. En dus was het tijd voor een nieuw plaatsnaambord. Daar gaat hij. De wethouder had de eer om vanmorgen het bord te onthullen samen met organisatoren Peter Kempen en Kees Wielemaker. Het duo kwam op het idee in het hart van de blues. Amerika, de plek waar alle plaatsnaamborden groen zijn. Als je daar een beetje rondreist, zie je allemaal van die dorpjes van 100 of misschien nog 50 man. Nou ja, dat fascineert ons enorm. Dus vandaar dat het idee toen zo gekomen is. Het Bluesfestival Kwadendamme is in 30 jaar enorm populair geworden. Het heeft het dorp op de kaart gezet. Die komen door heel Nederland en België. Als je het over Kwadendamme hebt, dan zijn ze een bluesfestival. Ja. Dus ja, dat is toch wel iets speciaals. Hè? Volgende week is het weer zover. Beide dagen zijn uitverkocht en de eerste bezoekers zijn al een week voor het festival in Kwadendamme. Het is wel fascinerend. En als ik zelf de tijd zou nemen, zou ik liever hier bier staan drinken op mijn eigen festival. Maar goed, dat kan dus. En dat zou misschien ook wel een week van tevoren zijn. Het Drentse dorp Grollo noemt zichzelf het bluesdorp van Nederland. Die titel wil Kwadendamme niet overnemen. Al zouden de borden wel wat langer mogen blijven hangen. Misschien zegt de gemeente wel van we laten het voorlopig het komende jaar hangen. Dat zou natuurlijk wel aardig zijn. Op 4 mei zal in Goes worden stilgestaan bij de dood van Marinus de Groot, een moedige verzetstrijder. Hij werd 80 jaar geleden vermoord door de Duitsers. Samen met een verzetsman uit Middelburg, Wouter Dame, werd hij doodgeschoten. Een gruwelijk verhaal. Marinus de Groot is belangrijk voor Goes. En we hebben verzoek gehad om aandacht te geven aan het feit dat hij 80 jaar geleden is geëxecuteerd. En we hopen dat te gaan doen op 4 mei aan het eind van de middag. En we proberen daar een bijeenkomst te doen, zodat we ook toespraken kunnen houden rondom het overlijden van deze persoon. Hier ligt Marinus de Groot begraven, een verzetstrijder uit Goes, opgepakt door de Duitsers en uiteindelijk vermoord. En dit is het graf van Wouter Dame, verzetsman uit Middelburg, door de Duitsers opgepakt en samen met Marinus de Groot vermoord. We staan hier op de Dam in Middelburg en hier op Dam 6 was de provinciaal vertegenwoordiger van de Duitse bezettingsmacht in Zeeland. En hier zijn meneer de Groot en meneer Dame zijn hier verhoord. En vervolgens zijn ze opgehaald door 2 SS'ers die de opdracht hadden om deze gevangenen over te brengen naar de Randstad voor verder verhoor en berechting. De auto met de 2 arrestanten en de 2 SS'ers komt uiteindelijk hier bij de spoorviaduct. Daar staan Duitse panzervoertuigen onder schuilen, omdat jachtvliegtuigen sporen naar elke Duitser die ze zien, om ze onder vuur te kunnen nemen. Want de slag om de Schelde was hier in dit gebied al begonnen. Hier was hij in volle gang, ja. De Canadezen deden een aanval richting Hoge Heide. En ze waren heel dicht het frontgebied. Ze zaten eigenlijk in het frontgebied. De Duitsers besluiten toch door te gaan. En dan een kilometer verder maken ze een dramatische beslissing. Aan de overkant van wat nu de A58 is, stopt de auto. De Duitsers halen de arrestanten eruit en lopen door het bos die richting op. Uiteindelijk komen ze op deze plek. Ze worden hier naast elkaar opgesteld en doodgeschoten. Dit is een van de verhalen, er zijn er vele, indrukwekkende verhalen die zich afspelen in de Slag om de Schelde. Die het ook verdienen om verteld te worden. Het is geen verzonnen verhaal, het is een echt verhaal. Dat verdient eigenlijk wel meer aandacht.
Er was best wel wat zon vandaag. In de loop van de middag kwam er meer bewolking, maar vooral de temperatuur viel op. Het werd op sommige plekken zelfs 23 graden. Ook morgen is het nog warm met flinke zonnige perioden, maar later op de dag steeds meer kans op regen en onweer. En die regen die gaat daarna maar moeizaam weg, ook de temperaturen dalen. Extra genieten dan maar vandaag en morgen, zolang het warm en droog blijft. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.